en welkom weer bij een nieuwe aflevering van Koffie in, Koffie uit. We zijn in Itteren bij het trefpunt en ik ga eens kijken of hij een goed heiligman is die mij gaat schenken. Wil, het trefpunt is vast en zeker de enige koffie in Itteren. Is de enige koffie? Ja. Ja. En dat betekent dat ik ganse deur op hij komt. Nou ja, boete die de slapers, want die hebben ze de deur bocht, die dus alleen naar werken in Maastricht en hij komen slapen, hebben we dus de rest van de deur op is hij, ja, dat klopt. En dus ben je iedere dag open? Ik ben niet iedere dag open, in de winter ben ik 4 dagen open en in de zomer ben ik 6 dagen open. Dus om dan toch een beetje ook zelf een beetje aan de rust te komen. Want, ja, want het is een zwaar beroep, hè? Het is heel zwaar, dus ja. Eigenlijk ben ik dag en nacht mee bezig. We zijn ook op malen, wat kunnen we nog doen, wat moeten we nog doen. Hoe kunnen we nog met verdienen, hoe kunnen we nog beoordelen en zulke dingen. Ja. Dus ook op de vrije dag ben je nog aan het werken? Op vrije dag zie je wel die werk. We hebben administratie, boodschappen doen, noem maar op. Al die dingen die wat dus eigenlijk bij een gezin blijft liggen, dat gaat bij ons naar de vrije dag toch. Dus. Ja, want die moest werken als anderlui vrij hebben. Dat is als eigenlijk anderlui feestveren. Ja. Zo is dat ook. Nou, als het feest leuk is, dan hebben we ook plezier. Ja. Dus aan meestal is dat wel, want in Itteren kennen ze wel feest vieren. Maar als anderlui bijvoorbeeld met pakjes avond lekker toe zitten, pakjes toe te pakken, zit zich hij in de koffie. Zit er veel hij, ja. We zien meestal met de tweeën wat we dat aan de avond doen. En dan maken we het dus toch gezellig. We doen daar lekkers maken. En is er dan toch volk? Dan is er wel eens volk. We zien nog lui die eigenlijk zeggen, je hebt met de Sinterklaas niks, laat me maar kerstmis doen. Dus ja, dat is wel, ja. En die geest dat heel lang nog volhouden, dit beroep? Ik hoop het. Ik ben dus nu toch al 61, dus ik ga toch al ik hoop nog een paar jaar te doen en dan hoop ik toch tot er een opvolger klaar staat. Dat je toch interesse heeft om met de koffie te beginnen in Itteren. Ja, wie zit er met de vut van de kastelein eigenlijk? Niet, dat kunnen ze niet. Dat kunnen we niet versparen, dat gaat gewoon niet. Haalwerken. Wie niet verdienen. Maar toch leuk. Ja, toch leuk. Ja, dan moest de motor inhouden en dan moest altijd, dan moest toch de lui altijd animeren eigenlijk, want dan kun je het eigenlijk op neer. En dat vind ik het leuke van het hele verhaal. Sarah, die is de eerste stamgast die gezien de appelsap drinkt. Dat klopt. Drinkt ze dat altijd? Hè? Niet altijd. Normaal zijn die appeltjes wat kleiner. Iets kleiner? Appelkorn? Appelkorntje vergelijken. Ja? Of een rozeetje. Ja. Maar niet te dik. Zeg, wie is dat als stamgast? Hebben ze dan toch een beetje respect voor de kastelein? Absoluut. Ja? Absoluut. Ik weet inderdaad wel dat het heel werken is achter de bar. En dat ze inderdaad flink van een peen moest trekken als de lucht Spaß maken. En in het begin van een feest, want dan gaat dat voele poelen natuurlijk. Hè. Ja. Want iedereen het door. Nee, dat is heel werken. En hier zit hij met verhaalde en helemaal werken. Ja, ja. Is dit nu die vaste plaats hier? Nee, ik heb eigenlijk geen vaste plaats. Normaal zit ik ook niet zo rustig als we nu. Nee? Maar normaal ben ik altijd wel overal aanwezig. En normaal zit ik hier bovenop. Wat, hij bovenop? Dat kun je wel eens voor, ja. Ja? Ja, dan sta ik op het buffet. Wat te Ja, doen? dat kun je niet iedere week vuren. Oh, dan heb je toch geen appelsap gehad? Hè? Dan heb ik het anders gehad. Ja. Ik zie allemaal die heutjes, hè. Die hebben zich allemaal gepast. Ik zie geen Sinterklaasmeter erbij. Nee, dat vind ik gewoon niet zo leuk. Nee? Ik ben een beetje bang voor Sinterklaasjes. Ja? Nee, ik heb de marter wat daar hinkt, de kapotte, dat is mijn favoriet. Heb je met roofdieren? Niet expliciet met roofdieren, maar met dieren, dat wel. Ja? Soms ben ik ook een beest. Oké. Meneer, kom keer wel eens heen in de café. Geregeld, ja. Wat gaan we dan doen? Ja, vooral doeven zitten, hè. Het ganse jaar door, hè. Doeven zitten. Ja, meestal nog 2 keer per week hoor, nog, hè. 2 keer per week in de café. Ja. Alleen voor de doeven, hè. Kom je in Itteren in de café? Ja, met regelmaat. Wat is met regelmaat? Nou, 1 of 2 keer in de maand mag ik toch wel zeggen. Oh, een stuk of 6, 7 keer per jaar. En wat gaat je dan doen? Dan is mijn man daar, dus dan gewoon nog even gezellig toch daar naartoe. Dus niet zonder man? Nee, dat doe ik niet. Als het te doen is alleen maar als het een feestje is, alles niet. Is het gezellig toch? Oh ja, het is wel leuk toch? Ja, het is wel leuk toch, ja. Maar ja, ik ben maar alleen dus, dan ga je al niet zo gauw. Of juist wel? Ja, nee. En zeker niet op de leeftijd.
Dus de doeven brengen je in de koffie. Hoofdzakelijk wel, joh. Maar ze brengen je niet toe. Ja, soms niet. Nee. Soms wordt het wel eens gelaten. Meneer Winkens, hoeveel doevenverenigingen zijn er eigenlijk nog in Maastricht? In Maastricht zijn nog 3 verenigingen. 3 verenigingen? Ja. En hoe zitten die? In Aamby Ja. en in Walden. Ja. En hij in Hitteren, hè? Ja, en Hitteren. Ja. Is doevensport een cafésport? Vroeger wat dat was, maar doen die niet zo erg. We doen meestal gewoon allemaal tussenuit. Hè. Wie? Als één zat, gewoon zo weg. Ja, dat is... Hij in Hitteren hebben we dat last niet, maar op een andere plaats is dat wel. Dus hier komen de doevenmelkers nog echt gewoon Ja. naar de koffie? Ja. Je hebt een apart lokaaltje hier We hebben inderdaad, een hè? apart- ja. Dus je kent maar er komt er toch nou wel een drinken? Veel drinken is altijd in. Ja? Niet mieren zijn. Hè. Mieren zijn er. Ja, dat wel. Maar de echte goede liefhebbers, die gewoon direct naar huis toe. De echte goede liefhebbers gewoon direct naar huis? Ja. Wat gaan die dan doen thuis? Ja, die moeten doeven verzorgen. Die doeven verzorgen. Ja. En die wat de doeven niet verzorgen, die blijven hij? Zo kunnen ze niet meer, ja. Die verzorgen zichzelf gewoon. Die verzorgen dat ze zelf goed verzorgen worden. Ja. Mitte, jij wil later ook de horeca in, hè? Ja, waarschijnlijk wel, zeker weten. Daarom zit je op de hotelschool. Ja, inderdaad. Dat is een zwaar vak volgens mij, hè? Ja, dat klopt. Ja, vooral als je kastelein bent natuurlijk. Je moet veel uren maken, 's avonds werken, onregelmatige slaaptijden en werktijden. Ja, het is heel lastig. Waarom wil je dat dan toch? Omdat het heel leuk is. Je bent continu bezig, het is veel doen. Ja. Gezellig met mensen. Het is elke dag totaal anders. Dat is natuurlijk elk vak wel, maar... Ja. Nu ben jij nog vrij jong. En Ja. Je wil waarschijnlijk ook een gezin misschien gaan stichten. Ja. Hoe gaat dat samen, horeca en een gezin? Ja, dat is verschillend bij iedereen. Vaak is man-vrouw, stel dat je een café-eigenaar bent, dat je dan samen achter de bar staat, dat je samen een café beheert. En dan is het natuurlijk wat makkelijker combineren, hoewel het dan ook langs elkaar kan gaan lopen. Je moet dan gewoon de uren goed op elkaar gaan afstemmen en dat is natuurlijk lastig. Ja. Heeft een kastelein wel eens vakantie? Hangt er vanaf. Sommigen wel, sommigen niet, maar eigenlijk niet. Dan moet je echt je zaak gaan sluiten of overgeven aan iemand die je vertrouwt. Dat is natuurlijk heel lastig, want eigenlijk heb je nog steeds geen rust. Dan zit je in het buitenland, maar dan loopt er iets mis. En dan, Er zijn ook leuke kanten natuurlijk. Heel veel leuke kanten. Het is gezellig en ja, het is een mooi vak. Wat je ook ziet, mensen zitten hier gezellig met z'n allen en daar kan je van genieten. Je hoeft niet continu te werken, je maakt veel vrienden. Ja. Het is gewoon eigenlijk van je hobby je beroep maken. Ja. En je moet niet alleen van drankjes iets afweten, maar ook van hapjes, toch? Ja, zeker weten, zeker weten. Dat is ook erg belangrijk. Ja, Mitte, en schenk ons wat lekkers in een of andere hoek. Ja, hier ligt het, hè. Het gezellig scheutelke noemen ze het hier. Ja. Nou, er is zoveel variatie. Het ziet er erg gezellig uit. Sowieso. Proef maar wat en dan gaan we snel kijken Ja, wat is goed. we hiervoor gaan geven. Ik ga voor de pepperdew. Ik ga voor de olijf. Oh. Het heerlijk avondje is gekomen volgens mij. Inderdaad. Meteen de chorizo erachteraan. En jij? Nog een stukje brie. Ja. Ja, we moeten toch een beoordeling maken. Zeg je maar, Mitte. Qua creativiteit vind ik het zeker een 8 waard. Ja. En qua product, het smaakt gewoon goed. Ik vind het ook wel een 8. Nou, ik neem toch nog een plakje ham voor om zeker te weten. Ja, 8,5. Oké. Oei, dan daarmee komt het trefpunt natuurlijk op de eerste plaats met een 8,3. Ja, dat smaakt naar meer. Ik ga eens snel toeskijken of er iets voor mij nog te vinden is in de show. We zien ons volgende week natuurlijk weer bij Koffie In en Koffie Uit. Ja, merci. Oké, wow.